Peggy, een hele fijne dag. Dankjewel, jij ook. Erfenis van de Nederlandse slavernijverleden. Wat kun je mij vertellen over deze project? Nou, dit is een project dat we echt samen als Nationaal Slavernijmuseum hebben kunnen doen met het Nationaal Archief hier in Den Haag. En het mooie daarvan is dat we persoonlijke verhalen op basis van archiefonderzoek naar voren konden brengen. En daarmee konden laten zien hoe wijd verspreid die Nederlandse slavernij is. Maar ook hoe belangrijk het is om iets van je eigen geschiedenis te weten. Erfenis van de slavernij, wat betekent dat eigenlijk? Nou, dat kan van alles zijn. In sommige gevallen is het echt letterlijk een erfenis dat je familie geld heeft bij elkaar heeft gekregen door die slavernij. Maar de erfenis kan je naam zijn of een persoonlijk verhaal. Het gaat heel breed en heel diep. Wat wilt het Slavernijmuseum en Nationaal Archief eigenlijk naar voren brengen met deze tentoonstelling? Ik denk een paar dingen. Dat het echt een groot verhaal is. Want die Nederlandse slavernijgeschiedenis is natuurlijk op de 6 eilanden die nu Caribisch Nederland heet en in Suriname. Maar op meer dan 40 plekken in de wereld. Het gaat over Zuid-Afrika, het gaat over Indonesië, het gaat over Noord-Amerika. En dat laten we hier zien op basis van een aantal persoonlijke verhalen van mensen. Persoonlijke verhalen. Waar hebben jullie deze personen en verhalen vandaan gehaald? Nou, we hebben echt gekeken wat zijn soms mensen die binnen bepaalde gemeenschappen heel bekend zijn. Een voorbeeld daarvan is een Maron-familie, de familie Moses. Maar voor Stasia, Sint-Eustatius, hebben we Remy Richardson, die als erfgoedspecialist ook heel belangrijk voor zijn eiland is, maar ook heeft meegewerkt aan de tentoonstelling hier in het Rijksmuseum die over slavernij ging. En nu daar een prachtig heritage center heeft neergezet. Dus hij is ook echt een voorbeeld van iemand die zowel in zijn gemeenschap belangrijk is, maar die ook echt een gezicht kan zijn en een verhaal kan brengen over zijn eigen gemeenschap. Het gaat over Sint-Eustatius, maar met een verbinding met Curaçao. Wat heeft u het meest geraakt? Dat vind ik moeilijk. Ik denk het verhaal van de gezusters Kip, Ira en Ira, die wilden heel graag hun eerste voormoeder vinden. En zij zijn ook weer belangrijk in Nederland omdat zij Frir e Eri doen. Dat is een gratis maaltijd, een Surinaamse maaltijd. Maar ze komen eigenlijk uit Aruba. En die maaltijd wordt nu weer betaald door een familie, door een fonds van een oude slavenhoudende familie. En die helpen om die maaltijden in Nederland te verspreiden. Dus daar zitten allerlei haken en ogen aan zo'n verhaal. Maar hun verhaal van waarom kan ik niet mijn eerste moeder vinden en waar zijn die vaders gebleven? Dan zie je weer wat de erfenis van slavernij is. Mannen werden niet eens opgeschreven. Het was belangrijk omdat je uit die buik van je moeder kwam. Maar die man die is niet bekend, dus je kan nooit je vader terugvinden. Dat zegt ook iets over verhoudingen nu. En dat vind ik een heel mooi verhaal. Voor wie is deze tentoonstelling? Voor iedereen. Voor iedereen die hier iets mee te maken heeft. Voor iedereen die nieuwsgierig naar geschiedenis is. Voor mensen die hun naam willen weten. Door mensen die iets willen weten over hun eigen identiteit. Daar is het belangrijk voor. En vooral om je te realiseren dat hoe Nederland er nu uitziet, hoe het Caribisch Nederland eruit ziet, is ook een erfenis van eeuwenlang gedwongen mensen ergens vandaan halen. En naar plekken brengen waar ze ondanks allerlei narigheid zichzelf zijn gebleven. Dat maakt het dat het voor iedereen belangrijk is. Dit brengt naar voren natuurlijk verhalen ook van onze eilanden, onze Caribische eilanden. Gaat deze tentoonstelling ook naar het Caribisch? Nou, wat ik heel belangrijk vind is dat je niet zomaar iets wat hier gemaakt is daar naartoe gaat. Dus we hebben gesprekken gevoerd, zowel met het Nationaal Archief op Curaçao, met het Nationaal Archief in Suriname. En ook Aruba heeft laten weten dat ze interesse hebben. En wat we dan doen is zeggen, nou, daar is al een ontwerp. Er is trouwens ook een digitale component. Dus je kunt, als je daar bent, naar de website van het archief gaan en de verhalen al digitaal horen en zien. Maar we hebben daar gezegd, weet je, laten we nou mensen zoeken op Curaçao, op Aruba, in Suriname, die voor hun eigen gemeenschappen belangrijk zijn. En dan gaan we het op dezelfde manier vormgeven, zodat het een geheel wordt. Maar dan is het een beetje wat hier is gemaakt en vooral ook wat voor daar belangrijk is. Dus Curaçao, we komen eraan. Wanneer kunnen we dat verwachten? Ik denk volgend jaar zomer. Het kost even tijd om het te maken en goed onderzoek te doen, maar het komt eraan. Saskia, er is een mooie samenwerking tussen het Nationaal Archief en het Slavernijmuseum. Wat kan je ons hierover vertellen? Nou, ten eerste natuurlijk dat het Nationaal Archief heel gelukkig is met deze samenwerking. Want hier in het Nationaal Archief liggen heel veel archieven opgeslagen die van belang zijn voor mensen die bijvoorbeeld onderzoek naar hun familie willen doen. Maar omdat we ook best wel een hoge drempel hebben voor heel veel mensen, hebben we juist deze samenwerking nodig om die drempel van het archief te verlagen. Dus we willen mensen graag inspireren en ook kennis meegeven van hoe doe je onderzoek en waar kan ik dan terecht en wat kan het ook voor jou betekenen. En daarom is deze tentoonstelling voor ons als Nationaal Archief en de samenwerking met het Nationaal Slavernijmuseum heel erg belangrijk. 9 verhalen.
En deze mooie tentoonstelling, ondersteund door informatie vanuit de Nationale Archief. Maar wat voor informatie zijn dit allemaal die je hier kan vinden, Saskia? Je kunt onderzoek doen naar bijvoorbeeld je voorouders. Hè? Dus je vindt dan locaties of familierelaties. En soms kun je ook niks vinden. Dat is ook wel eens zwaar. Maar je kunt ook hier vinden, want we hebben hier bijvoorbeeld het archief van de West-Indische Compagnie. Hoe werkte die West-Indische Compagnie? Hoe zijn die structuren ontstaan? Hoe lagen en hoe liggen de machtsverhoudingen bijvoorbeeld in het slavernijverleden? Dus dat kan jou ook een bodem geven om je eigen onderzoek te doen. Nou, de tentoonstelling vind ik, behalve dat die heel mooi is vormgegeven, vind ik de verhalen heel indrukwekkend. Ik ben zelf al best wel lang bezig met slavernijverleden, maar ik heb me toch weer laten verrassen. Er zijn toch elementen in de tentoonstelling waar ik echt geen weet van had. Bijvoorbeeld, ik hou van een lekker wit wijntje, maar ik heb me nooit daarbij gerealiseerd dat dat een relatie heeft met slavernij in Zuid-Afrika bijvoorbeeld. Dus dat soort verhalen die hier in deze tentoonstelling te zien zijn, ja, die brengen heel veel nieuwe informatie mee. En ook denk ik dat deze tentoonstelling je echt emotioneel kan raken. En dat is heel belangrijk. Hij is open en gratis. Tot wanneer? Hij is open en gratis. Dus iedereen is van harte welkom in het Nationaal Archief in Den Haag. Vlak naast het Centraal Station. Tot 12 januari.